Retail klanten zijn fans tot ze het niet meer zijn. En dat kan zomaar ophouden ook. Er zit toch altijd, als er weer wat nieuws is, dan gaan ze daar achteraan. Verhalen maken rond producten, verhalen maken rond je winkels. Dat is wat branding is. Het gaat om het verhaal, niet om het product. Product is schuim in een spuitbus. Wij moeten weten wat we willen. En dat vind ik een beetje met natuurlijk kan je marktonderzoek doen en kan je dingen, maar er komt niks nieuws uit de klant. Noem een Nederlandse winkelformule en de kans is groot dat Michel van Tongeren daarbij betrokken is geweest. Michel is oprichter van SVT Branding & Design Group, waar hij dit jaar afscheid nam. Hij gaat nu verder als creative consultant. Michel deelt zijn unieke visie op retail met ons. Als hij nu zelf een winkel zou openen, hoe zou die er dan uitzien? Wil je mijn podcast steunen? Abonneer je dan op mijn kanaal. Dit is de Kitty Koelemeijer podcast en hier is Michel van Tongeren. Michel, er is bijna geen Nederlandse retailer waar jij niet een rol hebt gespeeld in het merk, de formule, de winkel. Ja, nee, het klinkt onbescheiden, maar we hebben wel voor heel erg veel merken gewerkt. Maar ja, goed, we hebben 35 jaar het bureau gehad en ik heb het nu verkocht. En in die 35 jaar kom je heel veel tegen natuurlijk. En je ziet ook bedrijven komen, ziet bedrijven gaan. Hè. We hebben er toch ook een hoop zien vertrekken die het niet meer gered hebben. Dan denk ik niet dat dat aan ons ligt, maar goed, de tijd gaat er overheen. En retail klanten zijn fans tot ze het niet meer zijn. En dat kan zomaar ophouden ook. Er zit toch altijd, als er weer wat nieuws is, dan gaan ze daar achteraan. Dus je moet altijd je merk blijven vullen, ook in relatie tot de veranderende samenleving. En neem ons eens mee in je werk. Wat heeft de meeste indruk gemaakt op jou? Je bedoelt een klant? Of een project. Ja, een project. Nou, eigenlijk is het wat een van de belangen, dat is heel laat in ons, in die 35 jaar, is Houseman geweest. Het is een warenhuis wat op het Rokin zou komen, voordat Hudson Bay daar ging zitten. We hadden daar een totaal luxe boven, in de plaatsing boven de Bijenkorf, een warenhuis ontwikkeld voor een opdrachtgever. Eigenlijk voor de vastgoedmensen die daar twee panden hadden en één zouden we inrichten met Houseman. En Houseman was een heel luxe warenhuis. Met daarachter een apart gebouw wat helemaal een foodhall was, waar je eten kon kopen, je kon kant-en-klaar kopen of je kon counter dining hebben in allerlei verschillende keukens, Aziatisch tot Italiaans. Beetje zoals Harrods. Ja, maar dan toch weer een stap anders. Ja. Hè? We hebben zulke boeken volgetekend, het was helemaal klaar. Contacten waren er met bedrijven als Valentino en Chanel en zo. Die zouden daar hun met name wat jongere collecties brengen. En uiteindelijk heeft de vastgoedondernemer die erachter zat, die konden die panden verkopen en hebben dat gedaan. En eigenlijk is de bodem eruit gevallen. Dat vond ik een heel belangrijk, omdat dat zat ook zo mooi in. We hadden zoveel verschillende ketens en dit was echt een gezamtkunstwerk, waarbij je met allerlei partijen een totaalproject kon maken van een warenhuis. En warenhuizen waren al niet meer zo en vogue. Het wordt alleen maar erger in Nederland, of eigenlijk in de wereld. We weten welk warenhuis op die plek is gekomen. Ja, hè? dat is Hudson's Bay dan. En we weten ook hoe dat is afgelopen in Nederland. Dat heeft me altijd wel verbaasd hoe Hudson's Bay dat gedaan heeft. Dat is toch met een soort blinde arrogantie is dat neergezet zo van wij kunnen dat. En ook meteen 11 of zo, of nog meer, in al die oude V&D-panden. Nou, we hebben natuurlijk ook V&D gezien. Hè, wat toch heb je ook V&D gedaan? Nee, dat is nou een van de weinige formules waar ik niet aan gewerkt heb. Ik heb er wel eens wat over geschreven, omdat je zag toen dat Laplace was zo'n succes op dat moment. Hè. Daar gingen mensen, en die betaalden meer dan ergens anders, maar de hele beleving, dat marktachtige. En ik heb toen wel eens geopperd dat je eigenlijk van V&D ook een soort markt moest maken, waar mensen met plezier rondstruinden en meer marktachtig kopen. En niet op een discountachtige manier, waar Zeeman wel natuurlijk heel goed in was, maar wel meer die beleving, even hier kijken, even daar kijken. En ze hebben heel erg vastgehouden aan het traditionele warenhuis. En daar hadden ze op een gegeven moment, dat is toen eerst eigenlijk door grotere speciaalzaken is dat ingevuld. En mensen gingen daar naartoe. Omdat je hebt natuurlijk nooit alles in een warenhuis. En toen kwam online
En toen had je, met Omnichannel heb je dan wel alles natuurlijk. Ja. En wat is je grootste succes geweest? Want we hebben het nu over het verleden. We gaan het straks over het heden en de toekomst hebben. Er zijn een paar grote successen. Ik vind zelf, wij hebben in 2001 kregen we de opdracht van Albert Heijn om te kijken. Er zat een klein winkeltje in de bos op het station. En ze zeiden, ja, dat is een convenience store en dat zouden we eigenlijk wel uit willen breiden. En we zijn toen gaan kijken en eigenlijk was het geen convenience store, het was een klein Albert Heijntje. En toen hebben we gezegd, nou als je nou een convenience store wil, dan moet je toch echt naar andere dingen. Dan moet je naar vers eten, dan moet je naar warm en koud, dan moet je naar food for now, food for later. Dus eigenlijk het was ook bedoeld voor op stations. Dus het moest een concept zijn waarin je, zeg maar, een trein die aankomt, die moest erin kunnen. Dus je moest veel ruimte hebben. En van daaruit hebben we een jaar aan gewerkt, meer dan een jaar misschien. Met eigen recepturen, met alles doorgenomen om daar een echte eerste, denk ik, in Nederland convenience store te maken, wat uiteindelijk AH2Go geworden is. Dat vind ik wel een heel bijzondere. Ja, want toen was dat nog niet normaal, dat je overal voeding kon kopen, nee. kant-en-klaar maaltijd. Nee, sterker nog, dat was eigenlijk, het was ook een beetje de healthy alternative. Ja. Want wat je op een station kon kopen was een kroket. McDonald's begon er een beetje in te komen. Er zaten natuurlijk allerlei frituurzaken zaten op stations. En hier kon je misschien ook wel slecht eten kopen, maar dat besloot je pas halverwege je shoppingtrip in de AH2Go. Dus je had een healthy alternative. En van daaruit denk ik dat het begin was van heel veel. Ook andere manieren van eerste communicatie, andere producten, toch meer kijken. Snoepgroenten hadden ze bijvoorbeeld puntzakken met worteltjes en dingetjes. En dat hebben jullie ook bedacht? Dat heb ja, we hebben dat toen, FAV was toen een reclamebureau, daar hebben we veel mee gewerkt. Het was wel een samenwerking, dat is het altijd. Hè. Ik denk dat geen ontwerper iets kan claimen wat helemaal van hem is, of van haar. Maar het is het bestaat bij de gratie van dat iedereen dezelfde kant op gaat. Dat is ook het probleem vaak met als je een opdracht krijgt en je wil gaan, dat je vaak weer naar beneden gehaald wordt. Van nou, dit is een beetje te ver voor ons. Weet je wel? Terwijl je eigenlijk moet je je licht zo ver mogelijk weggooien en wegwerpen en dan kijken hoe je het haalbaar maakt. Ja, die concessies die zijn dus onvermijdelijk. Of niet? Nou, je hebt eigenlijk, wij zeggen altijd, een project wordt nooit beter dan de opdrachtgever. Ja. Als een opdrachtgever ver wil, dan ga je ver. En dan ga je verder. Je krijgt heel vaak opdrachtgevers die toch het een beetje, dit is te ver van, dit moeten we nog maar niet doen, gaan we later doen, maar nu nog niet. Nou, dat later komt niet. Heel soms heb je een opdrachtgever die zegt, nou, ik had wel wat meer van je verwacht. Dat is niet leuk om te horen, maar dan ga je wel. Dus het gaat toch wel om die goede relatie met je opdrachtgever, die heel erg meegaat in die strategische gedachten. Heel veel is tactisch in retail. Ja, zeker. En tactisch is goed, maar je moet wel ook wel een strategische plek. Wat is mijn doel? Waar wil ik uiteindelijk naartoe? En daar denken jullie ook mee over na? Ja, daar denken we juist over na. Van hoe ver kan je de strategie nu werpen? En dan kan je best op een gegeven moment een andere weg inslaan, maar dan moet je ook weten dat je een andere weg inslaat. Dat is eigenlijk heel erg belangrijk. Wat voegen jullie nou toe aan zo'n strategie? Want zo'n retailer maakt dat al niet samen met consultants? Ja, nou in veel gevallen zeker. Kijk, wij zijn een consultancy, of ik ben een consultant geworden. Maar niet per se een strategieconsultant. Nou, kijk, we hebben, als je kijkt naar die jaren dat we gewerkt hebben, we in het begin heel erg een multidisciplinair ontwerpbureau. Dus dan ga je vanuit de ambacht, interieur, grafisch en productontwerp ga je werken. Zo. En we richten ons een beetje op die Engelse bureaus zoals Fitch en Conran en Dave Davies en zo, grotere bureaus. En die Engelse, Napoleon zei het al, Engels is a nation of shopkeepers, zei hij. Ze maken overal een winkel van. en die designbureaus die deden heel veel retail. En op een gegeven moment, omdat wij al die disciplines in huis hadden, word je onduidelijk. Want dan kan je een horloge ontwerpen, je kan een café ontwerpen, je kan een briefpapier ontwerpen. Nou ja, wat doe je dan? Dus we hebben ons toen helemaal gefocust op business to consumer.
En van daaruit hebben we ons gespecialiseerd, dat was een versmalling in eerste instantie, hebben we ons verbreed en verdiept richting branding. En branding stond ook toen aan het begin, zeg maar. En als je kijkt naar eind jaren 90 was het idee van branding. Dus toen zijn we heel erg in dat merk gedoken van hoe werkt nou een merk. En van daaruit hebben we ons gespecialiseerd in merkdenken. En ook om met de klant het merk af te pellen naar de identiteit, de positie in de markt en je ambitie. En dat is eigenlijk die kern van alles wat je doet. En van daaruit zeg je van dit is mijn identiteit, dit is mijn positie in de markt, dit is mijn ambitie. Dan kunnen we daar naartoe gaan. En dan hebben we een soort richting die functioneert. En dat is strategie vanuit je merk. En dat is denk ik het belangrijkste wat je hebt. Het merk is eigenlijk het enige wat je hebt. Die spullen die kan je overal kopen, echt. En de manier waarop ook. En daar zie je, en dat vind ik ook de zwakte van, zeker van huidige retail, ze kijken ontzettend naar elkaar, nog meer dan ooit. En ik denk dat je veel meer je eigen weg moet zoeken. Die winkels, die kijken te veel naar elkaar, zeg je. Ja, en wat... Ik had vroeger een Duitse leraar en die, op de middelbare school en die zei, ik kan gewoon de klas uitgaan. Jullie kijken maar af bij elkaar, maar je buurman weet het ook niet. En er wordt niet beter ervan, zegt hij. En je wordt ook niet beter van naar je buurman kijken in de winkelstraat. Je moet kijken naar... En daar heb je vaak hulp bij nodig. Je moet kijken naar je innerlijke kracht en van daaruit kijken waar je relatie met de markt zit. En die hulp, die hebben ze dus niet? Die hebben ze niet. En als je dan kijkt zeg, van de consultants, ja, dat zit bij ons in de package. Ik kan me voorstellen als je een hele grote retailer bent, dat je met hele grote consultancy werkt. Hè? Grote bedrijven werken met grote bedrijven. Hoewel een van onze grootste klanten ooit was ABN AMRO, in ieder geval in geld. We hebben die hele formule voor ze gemaakt. We hebben grote winkels, we hebben een hele multiformat strategie gemaakt. En we waren toch een klein bureau van een man of 15. Dus je kan met een klein bureau ook grote dingen doen, zeker. Maar over het algemeen worden toch voor grote bedrijven de McKinsey's en de Boston Consulting Groups binnengehaald. En als je kijkt naar wat je gedaan hebt, wat is nou het ene ding waardoor de retail niet meer hetzelfde is? Hè? Jullie stempel, zeg maar, op de sector. Nou, eigenlijk naar het holisme. Dus naar de holistische kijk op hoe een formule werkt. Daar hebben we ook een model voor ontwikkeld, dat heet Platform Development, waar dus die kern zit van identiteit, positie en ambitie. Dat er een cirkel omheen ligt van dat is je doel. En daartussen ligt eigenlijk in een cirkel je hele marketingmix. Eigenlijk alle partjes die op een of andere manier functioneren in de formule. En die kan je samenstellen vanuit wat de formule is. Dus je kan zeggen, je kan kijken naar personeel, je kan kijken naar prijs, je kan kijken naar product. Hè. Dat zijn de standaard P's, maar je kan ook kijken naar je massamediale communicatie, je in-store communicatie. Dus alle aspecten. En dat komt omdat de visie is, de klant stapt een winkel in, of die nou online is of fysiek, en die zijn savvy. Hè. Die hebben zwarte band winkelen, onze klanten. Die weten meer van winkelen dan veel retailers. Dus die komen binnen en die zeggen, goh, mooie winkel heeft u. En dan lopen ze rond en dan zeggen ze, het product is te duur. Of ze lopen rond en zeggen, personeel begrijpt er niets van. Dus je moet al die facetten, als je weet waar je voor staat en waar je voor gaat, moet je al die facetten invullen in één keer. En wij weten niet van al die facetten alles, maar we weten wel, zitten ze erin, werkt het goed, gaat het ook op een of andere manier functioneren. Dus dat platform development is een platform waarop je ontwikkelt, maar ook als lanceerplatform. Van daaruit maak je de sprong naar de volgende stap. Je kan niet in 2 keer de sloot over. Hoe jij naar winkels kijkt en ook hoe je naar retailmerken kijkt, of misschien merken het algemeen. Ja. Kun je dat toelichten aan de hand van 1 of 2 formules die we allemaal kennen? Dus kijk, als je puur vanuit branding kijkt, hè, wat voeg je toe? Dan kijk je bijvoorbeeld naar Rituals. En Rituals vind ik nou een voorbeeld van een fantastisch merk. Of ik het zelf dat doet er niet toe. Maar het is een... Kloosterman heeft een voorbeeld, die heeft een grote held, dat is L'Occitane, Franse keten, die is nog veel groter dan Rituals, maar Rituals gaat ook, en die is ook al door het miljard heen.
Dus die heeft in ieder geval een zeg maar vijand of een held om naar te kijken. Hè. Dus dat is altijd goed om iemand te hebben waar je je tegen af kan zetten. Producten zullen overeenkomstig zijn. Het zijn enorme margeproducten. En er staan ergens hele grote tanks met het spul. En dat gaat in hele mooie flesjes. Maar waar de kracht van Rituals zit, is dat ze een merk hebben gecreëerd. Wat hoog gepositioneerd is en relatief laag geprijsd voor de look en feel van het product. En hij heeft begrepen dat je, maar ook vanuit zijn eigen overtuiging, dat je rituelen hebt. Hè? Dat is dat mooie van die naam. En dus hij heeft rituelen. Nou, wie wist van rituelen? Misschien weet nog niemand van rituelen, maar het gaat over dat moment voor jezelf is. Dat een moment is van rust of van energizing of wat dan ook. En daar heeft hij hele verhalen omheen gemaakt. En daar zie je verhalen maken rond producten, verhalen maken rond je winkels. Dat is wat branding is. Het gaat om het verhaal, niet om het product. Product is schuim in een spuitbus. Dat is hetzelfde als water. Hè? Dat heb ik wel eens verteld. Dus je kan water kopen van ik zag water van €57 voor 75 centiliter in een waterwinkel in Parijs. Met kristalletjes staat de naam op de fles. Nou, probeer eens de blindtest te doen. Hè. Zet eens 6 glazen water neer en deze kost 3 centiliter, want dat is kraanwater. En deze kost, dat is Himalaya water gesmolten. En die blindtest doe je niet. En toch, in sommige gevallen heb je het over om een fles te kopen van €20, omdat die zet je s'avonds op tafel, je vrienden komen eten en zeggen, jeetje, wat een mooie fles. En conversatiewaarde koop je eigenlijk. En het zegt iets over jou dat jij dat merk gebruikt. En dat je dat voor je gasten over hebt. Dus dan wordt een merk een verhaal. En dat is eigenlijk onbetaalbaar. Dus dat vind ik heel, heel erg belangrijk aan zo'n winkel. Dan, als je kijkt naar andere, 2 goede voorbeelden vind ik Decathlon en Uniqlo. Ja, dat zijn weer twee merken die... Uniqlo heeft best mooie winkels, zijn strakke winkels, saaie winkels. Maar ze hebben een waanzinnige visie op hun product. Ze hebben dus een enorme kwaliteit aan hun product. Mooie Japanse denim, weet ik wat. Maar zo'n broek kost €40. En dat is weer die combinatie tussen hele hoge kwaliteit, lage prijs. En ik vind in hun winkelontwikkeling, hè, ze hebben nog wel een paar merken, maar met name dat Uniqlo, dat is heel erg goed. Decathlon, die hebben weer enorme productontwikkeling. Hun winkels, ze zijn nu bezig met een nieuwe rollout. En dat was ook hard nodig, want het zijn eigenlijk hele lelijke winkels. Maar wat ze hebben is waanzinnig personeel, die heel veel weten van. De P van personeel is natuurlijk heel belangrijk. En ze hebben enorme productontwikkeling. Dus bijvoorbeeld in Chamonix ontwikkelen ze alles voor wintersport. Bij de eilanden in Frankrijk, daar worden alle zeilproducten. Dus ze ontwikkelen heel veel zelf. Wat ik knap vind van Uniqlo is dat ze met een relatief beperkt assortiment, wel heel kleurig, eigenlijk vrij grote winkels kunnen vullen zonder dat het saai wordt. Enorm. Ja, want ze hebben eigenlijk een klein assortiment. Ze hebben een klein assortiment. Maar ze weten het ook goed te vertellen. Hè? Waarom het product zo is. Hè? Ze vertellen veel over hun producten. En ze hebben ook dat isolerende spul, zo dat ondergoed en zo. Technologische innovaties, dat fietsen ze erin. Ja. En daar ga je voor. Dat koop je. En het is inderdaad laag prijs. Dus een verhaal hoeft niet altijd duur te zijn. Nee, helemaal niet. Nee. Helemaal niet. Als je kijkt naar... Ik vind het wel grappig. Vorig jaar hield ik een verhaal op Stores That Wow. En dan zag je eigenlijk 2 belangrijke ketens hadden we daarin. Eén is Louis Vuitton. Die hadden op dat moment Kusama, dat is zo'n Japanse kunstenares. Met al die bolletjes. Die is in de 90 en die stipt alles. Ja. En ze hadden een nieuwe collectie gemaakt. Ze hebben tasjes met stipjes erop, sportschoenen met stipjes erop. En zo'n tasje kostte dan bijna €7.000. Ik zag dat. Maar ik was in Parijs en daar had je de flagship store. En daar hadden ze een hele grote opblaaspop van Kusama gemaakt. Die met haar arm een hele grote penseel. En die zette die stipjes. Door de hele winkel zag je wanden met stipjes. En het was een totaalbeleving. En ze verkochten dus die dure producten. En
En ik zei van, als je nou kijkt in Nederland, zeggen ze, ja, dat kan ik ook. Als je zoveel geld verdient, hè, je bent een van de rijkste mensen, meneer Arnault, en weet ik veel. Ja, dat is makkelijk. Dan zie je op de nieuwste winkel van Zara, op de Champs-Élysées, zie je een bijna lege winkel met prachtige collecties. En ze hebben een voorbeeld genomen aan galleries. Dus dat is een soort art gallery. Ze hadden een soort paletten, ze hadden doeken waar screens in zaten die collecties lieten zien. Het was helemaal ingericht. Maar als een gallery, en heel exclusief, maar zo'n topje kostte €29,90. Dus daar zie je, aan de ene kant zeggen ze, ja, als je zoveel geld hebt, nou misschien verdien je zoveel geld, juist door dat te doen. Ja. Het is de omkering daarvan. En zo zit het dan bij Zara, die dan niet zoveel prijs vraagt, geen €7.000 voor een tasje, maar 17, die kan dat ook doen. Dus het gaat er toch om dat verhaal te maken en te investeren in beleving. En van beleving moet je naar betekenis gaan, want dat is uiteindelijk de laatste stap. Hè, beleving is een soort verdistisering. En het is ook een soort containerbegrip. Hè? Het lijkt ook leeg. Als je maar een verhaal hebt, dan is het wel goed. Maar dat is niet wat jij bedoelt. Nee, het moet, en daarom is, als je kijkt naar strategie, die strategie moet altijd van binnenuit komen. En je moet veel eigen ideeën hebben. Hè, dat is ook wat Steve Jobs zegt. Die zegt, we vragen het niet aan de consument. De consument weet niet wat hij wil. Wij moeten weten wat we willen. En dat vind ik een beetje met natuurlijk kan je marktonderzoek doen en kan je dingen, maar er komt niks nieuws uit de klant. Die vraagt altijd veel voor weinig of zoiets. De klant gaat het niet bedenken. Jij moet het bedenken. En daar kan je heel goed een creatief bureau bij gebruiken. Ja, en dan moet je natuurlijk wel een gevoel hebben voor de tijdgeest. Want die klant die moet dat wel leuk gaan vinden. Ja. En die moet er dan voor openstaan. Ja, het kan wel vanuit jezelf komen, maar het moet natuurlijk wel ergens goed ontvangen worden. Ja, maar ik denk dat als je een goede creatieve hebt, dan kom je toch op ideeën die wel aanslaan. Niet alles slaat aan natuurlijk. Nee. Sommige dingen slaan ook later aan dan je had gehoopt. Maar ik geloof wel heel erg in hit en miss. Dus dat je het probeert en dan raakt het of het raakt niet. Geef eens een voorbeeld van je eigen hit en miss. Van mijn eigen hit en miss. Het grappige is dat we betrekkelijk weinig misses hebben gehad. Ja. Maar als ik kijk naar waar we de hele tijd mee bezig zijn geweest, ons langslopende klant is Intratuin. Daar hebben we 25 jaar voor gewerkt. En op een gegeven moment zagen we, kijk, eigenlijk toen we begonnen waren dat kassen met spullen erin. Het waren vaak hoveniers of plantenleveranciers die een winkel begonnen. En die zijn met elkaar, een compacte groep is met elkaar gezegd, laten we één merk voeren. Verder hadden ze eigenlijk alle grip zelf op hun winkels. Dat was ook een inkoopcombinatie, denk ik. Nou, dat is veel later gekomen. Veel later gekomen. Ze hebben eigenlijk het merk en elkaars kennis delen. Maar vervolgens deden ze alles zelf. En eigenlijk tot op de dag van vandaag. En wij zijn toen begonnen met formuleontwikkeling. Het waren grote hallen. En wij hebben toen zeg maar routing aangebracht. We hebben afdelingen aangebracht, zichtlijnen in een winkel gebracht. Kijken dat je niet te ver van het pad af moet om naar een achterwand te komen. Want dan laat je kar te lang alleen, dat willen mensen niet. Dus er zit een aantal wetmatigheden ook in winkels. Een discounter is wat anders dan een speciaalzaak. Een winkel van 100 meter is anders dan eentje van 15.000 meter of zo, waar je intratuinen hebt. Dus je gaat heel anders kijken naar routing en opbouw van winkels. En wij hebben echt vrij lang gedacht, want we hebben die routings gemaakt. We wisten natuurlijk van IKEA dat mensen op een gegeven moment dachten van, jeetje, moet ik dat hele pad af om ergens te komen. Aan de andere kant, IKEA heeft dat wel eens afsnijders gemaakt. Maar ja, dan weet je vaak niet wat je mist. Nee. Dus dan ben je er en dan denk je, ja, maar heb ik nou wel alles gezien? Nee, ik heb niet alles gezien, want ik heb afgesneden. En toen hebben wij eigenlijk daar hebben we vrij lang aan gewerkt om een totaal andere layout te maken voor Intratuin. En ik vind dat is echt, waar we ook de ondernemer in meekregen. Die zei, ik doe wat jullie willen. En als het niet goed werkt, pas ik het wel aan. Maar hij heeft het nooit meer aan hoeven passen. We hebben echt een routing gemaakt die je helemaal vrij kan nemen. Dus je kan eerst naar boven, je kan naar links, naar de warme kast. Je kan eerst naar de koude kast. Je kan ook de klassieke route lopen. Alles zit er nog in die winkel. Maar dat is echt waar ik echt heel erg trots op ben. Omdat
Omdat dat, zeg maar, en dat wordt misschien te weinig gezien, maar het is echt een grote doorbraak die voor alle echte grote winkels geldt. En echte grote winkels zijn natuurlijk winkels boven de 10.000, 15.000 meter. Dat zijn, daar ben je al een half uur aan het lopen zonder iets te kopen. Begin je met een kopje koffie of niet? Hè? In een traditionele intratuin ben je halverwege en dan kom je bij het restaurant en kun je een kop koffie drinken. Ja, dat is eigenlijk stom. Dat je niet, misschien heb je lang gereden, je komt aan, ik zeg, nu eerst een kop koffie. Ja, dan moet je eerst die halve winkel, dan heb je alles al gezien. Dus je moet op andere manieren gaan kijken. En dat kijken en overtuigen, dat hoort er dan ook nog eens bij. Maar dat zijn eigenlijk successen, hè? Ben je wel eens te vroeg geweest of de plank misgeslagen? Waar je het net over had. De plank misgeslagen. Nou, eerlijk gezegd valt dat wel mee. Ja, is dat omdat je in samenspel met je opdrachtgever wat matigt je ideeën? Of... Nou ja, of dat je... Nou ja, goede opdrachtgever. Zeg maar, mijn eerste opdrachtgever in retail was Fashion Group. Die heette Fowkes, heette dat. Oh ja. F-O-O-K-S. En die man had het opgericht. Het had het op een gegeven moment verkocht aan Ratan Tata. Dus dat was Emmanuel Moustache, later Max geworden. Ja. En Max ging niet meer zo goed op een gegeven moment. Eigenlijk een beetje aan het begin. Daarna is het heel groot geworden. Maar hij had Fowkes gekocht en hij zei, nou moet jij je eigen broek ophouden. En er was een Engels bureau ingegaan, het was helemaal way out gegaan. En hij zegt, ik had een nieuwe winkel door die Engelsen gemaakt in Rotterdam-Zuid. En ik zag die arbeiders langslopen en ik dacht, shit, ik heb dit helemaal verkeerd gezien. Je gaan deze mensen niet kopen. Nou, dat is ook, toen hebben ze uiteindelijk, daar is H&M Nederland ingekomen, die hebben Fowkes de winkels overgenomen, de grote winkels overgenomen. En toen bleven ze met 18 kleine zitten. En toen zei hij, ik wil een nieuw concept, maar een nieuw concept is 6 maanden een nieuw concept in fashion. En van daaruit, dat legde hij bij ons neer. Toen dacht ik, dat moeten we met decors gaan doen. Ik had een tijd in de film gewerkt, in de commercials gewerkt, en dus ik was met decors gewerkt. Dus toen heb ik een systeem bedacht waarbij je aan de ene kant ziet dat het een systeem is wat een vorm heeft en waarin de rekken en alles is heel erg Fowkes. Maar het decor kan een boerenschuur zijn, kan een balzaal zijn, kan het dit, met verlichting erin. En ieder half jaar kon je het decor eruit halen, kon je in een volgende winkel hangen en dan kon je het andere in een andere winkel hangen. Dus je had 1 decor meer dan een aantal winkels. En daar hebben we nog eens een ADCN-lamp mee gewonnen. Dat was een bijzondere doorbraak, zeg maar. En als ik daarnaar kijk, dan denk ik, dat komt mede dus door de vraag van de opdrachtgever. Die zei, ik wil geen nieuwe winkel, want dat is best mooi, maar dat is maar een half jaar iets nieuws. En ik denk ook dat daar, ik weet niet of ik nou nog goed op je vraag zit, maar dat daar ook, als je naar nu kijkt, wat nu noemen we het skeleton en skin, is dat je je basiswinkel heel simpel maakt en je aankleding veel flexibeler maakt. Zodat je veel langer met een interieur door kan, maar wel constant aansluiting houdt op die veranderende samenleving. Als ik kijk naar grote missers... Nou, als je ze niet hebt, is het ook goed, hè? Ik heb ze, er is 1 keer maar dat is zo lang geleden, is een winkel failliet gegaan, keten, maar ik weet niet of het door ons komt. Je had het zelf over, ik geloof in hit en miss, hè? Daarom ja, ik geloof wel. Ja. Kijk, hit en miss is... we hebben bijvoorbeeld voor Kruidvat op een gegeven moment een nieuwe winkel gemaakt. En dat is wel een aardig voorbeeld. We hadden een nieuwe winkel gemaakt, we mochten niets aan de huisstijl doen, we hebben een nieuwe winkel gemaakt. En we hebben die winkel, kijk, wat als ontwerper vind ik, nou ja, ik weet niet of je dat... Inmiddels denk ik er ook wel anders over, maar ik vond een verschrikkelijke puinhoop. Ik bedoel, ik was daar zeker... Ging ik niet blij naartoe, naar Kruidvat. En wat hebben we gedaan? We hebben toen een soort catwalk gemaakt. Een rode baan door de winkel. En daar hingen we kratjes aan met al die general merchandise, zoals het noemen. Al die leuke dingetjes die iedere week in de folder stonden. En we zeiden, nou moet je zo'n kratje, dat haal je eraf, in de magazijn vul je dat en dat hang je er weer in. Heb je een clean winkel en dan maak je de afdelingen leeg. Dus dan heb je haar en dingen, dan heb je cosmetica, je hebt baby en je hebt gezondheid. Dan heb je eigenlijk 4 werelden en dan kom je in je core business, ga je groeien. En dat was een prachtige winkel in Uithoren. En ja, die heeft niet zo lang bestaan, die winkel. Want ik bedoel, je draait je om en ze zetten die gangpaden vol.
En met allemaal troepen. En, dat was een beetje teleurstelling. We hebben wel toen de opdracht gekregen om een hele nieuwe huisstijl te maken. Dus dat hebben we gedaan, een nieuwe signing aan. Dus we hebben er een prachtige opdrachtgever aan gehad. En op een gegeven moment wilden ze een stadsformule. Die hebben we ook gedaan. En toen zei de opdrachtgever, die zei op een gegeven moment... Michel, je mag die opdracht gaan doen, maar die gangpaden komen vol. Want dat is wie wij zijn. En om dat nog af te maken, op een gegeven moment kwam een marktonderzoeker, die kwam bij ons en die zei van... Als ze door waren gegaan met uithoren, dan was het misgegaan. Want de mensen die kopen bij Kruidvat, zei hij, die wonen zo. Die zijn dat. Dat is de spiegel van zichzelf. Mensen die dat verschrikkelijk vinden, die houden wel van die prijs en dat die winkel er zit. En als je die helpt om het makkelijk te vinden door die winkel, dan vinden ze het ook goed. Dus dat is heel makkelijk naar de tand bestaan. En dan vinden ze het ook goed. Maar anders was het misgegaan. Dus die ene winkel is niet goed geweest, maar misschien wel goed geweest, ook voor Kruidvat, om te kijken van hoe ver kan ik gaan met mijn merk. En jouw werk, daar heb je natuurlijk voor nodig dat je de consument snapt. En dat je eigenlijk beter dan de klant zelf weet wat die beweegt. Nou, ik vind, kijk, als retail designer, maar ik vind als retailer sowieso, ben je verplicht om heel veel dingen te bekijken. En dat kan naar wat hoogstaand en naar wat laag. Je moet onderdeel zijn van die maatschappij en dat moet je breed opvatten. Je moet naar een museum gaan. Je moet gewoon naar een museum gaan, want kunst is gewoon het mooiste wat er is. Want daar zitten de vernieuwingen. Die zijn vrij om te denken wat ze willen. En ze worden vaak belachelijk gemaakt, prima. Maar uiteindelijk zijpelt het door en dan zie je dat het ergens hout snijdt. Niet bij alle kunstenaars. Heb jij zelf de kunstacademie gedaan? Nou, heb ik zelf de kunstacademie gedaan. Maar lopen kunstenaars niet juist te ver vooruit? Ze lopen niet. Ze doen wat ze willen. Ja. En jij als jij er iets mee wilt, niet jij persoonlijk, maar als je er iets mee wilt, dan moet je gaan kijken wat er gebeurt. En er zijn van die dingen waarvan je denkt, ja, dat kan ik nu gebruiken. En net zoals Vuitton met Kusama. Ja, die zit natuurlijk heel erg dicht op kunst. Maar dat is natuurlijk een heel ander marktsegment waar zij in zitten. Ja, maar Uniqlo doet het ook. Ja. Die maken al t-shirts met Basquiat en met Warhol en weet ik veel. Dus daar zitten heel veel dingen in die zij toch belangrijk vinden. Dat is ook co-branding, hè? Ja. De co-branding is natuurlijk ook, dat is partnership. Soms denk je bij iemand, hoe kan die nou met die man aankomen? Dat past toch helemaal niet? En bij anderen denk je, dit is helemaal goed. Dus zo is het leven. Maar je moet de krant lezen, je moet ook naar, weet ik veel wat, Married, weet ik veel wat gaan kijken. En je moet door alle lagen van de bevolking kijken. En we hadden het er pas over, vroeger had je die prikborden in winkels. En daar zag je eigenlijk wie de klanten waren van die winkel. En je ziet ze nu niet zoveel meer. Nu is alles online, is alles in social media. En social media is daar weer minder goed in, want die drukken mensen ook een bepaalde richting in. Maar daar op die prikborden, daar hingen van die grappige dingen, zoals werken met engelen. Dat was een voorbeeld in Veghel, in een Albert Heijn. Daar hing iemand, die had een affiche opgehangen, dan kon je een cursus werken met engelen. En ik weet niet wat dat was, dat werken met engelen, maar je zag wel dat die klant was spiritueel. En als je met een opdrachtgever praat, zeg je, mijn klant is niet spiritueel. Nee, omdat hij of zij het niet is, weet je wel. Dus N is 1 is toch wel heel erg vaak het uitgangspunt bij mensen. Wat ik niet begrijp, begrijpt een ander ook niet. Want ik ken mijn klant zo goed. En dat is jammer dat je niet verder kijkt als retailer. Ik zeg niet dat ze het niet doen. Nee, maar daar begint het mee. Daar begint het mee. Je moet onderdeel zijn en je moet niet te veel belachelijk vinden. Ik heb in mijn eerste boek schreef ik over toen begon tatoeages. Ja, hoe heet je boek ook al? Ja. Nou, dat heet Retail Branding and Design from Stopping Power to Shopping Power. Dat was mijn eerste boek. En het tweede boek is 1 op 1. Ervan uitgaande dat you market to the masses, but sell to individuals. Dus je kan massamediaal mensen naar je winkel halen, maar als mensen in de winkel komen, dan moet je ze één voor één eigenlijk verleiden om te kopen. Of je 1 miljard of 1 miljoen omzet als winkel, je zal per dag, per transactie het bij elkaar moeten schapen. En het zijn vaak kleine tickets, dus je moet veel. Maar dat is,
Dat is belangrijk. Als je nu kijkt naar retail nu, bij welke formule denk je van nou, die zou ik wel eens onder handen willen nemen. Dat kan echt veel beter. Ja, ik vind het moeilijk om er één formule uit te halen. Dat zou ook meer zijn, want het sluit ik zou zeggen heel veel formules. Ja, omdat ze alleen maar naar elkaar kijken. Ja, en als toevallig liep ik gisteren door Kalverstraat, daar woon ik in de buurt, dus ik vermijd het vaak, maar ik liep er doorheen een stuk. En ja, en die is nog redelijk vol, hè, de Kalverstraat. Ja. Bijna alle winkels zijn nog wel gevuld. Dus daar zie je merken die eigenlijk productmerken zijn als Dr. Martens of Rib Ray-Ban of zo, dat soort winkels. Vallen me ook niet mee, hoor. Een Ray-Ban winkel vind ik ook dan weer mensen vallen nog steeds voor Ray-Ban brillen, maar de winkel zegt niks. Doc Martens zegt dan nog wel wat over het merk. Maar als je kijkt naar multi-brand stores, dan kijken ze toch van, weet je, een sportschoenenwinkel, dat is eentje met zo'n vraagteken, die heeft alle merken en schuin tegenover zit Adidas. En dan zie je dat ze kopiëren toch een Adidas-sfeer. Ik zou juist denken, als je kijkt naar sneakers, als je kijkt naar de winkels van Nike, de grote winkels van Nike, daar zit zoveel plezier in, zoveel betovering. Als je komt in Parijs in de winkel, daar zie je lopende lichtkranten. En dat is nou iets, hè, de Jenny Holzer heb je, dat is een Amerikaanse kunstenares. En die werkt altijd met teksten. En die projecteert teksten op gebouwen of freest in marmeren bankjes. Maar ze heeft ook heel veel dingen met lichtkranten gemaakt. En het is gewoon rechtstreeks geïnspireerd op Jenny Holzer hebben ze teksten en dingen die door de winkel lopen op een hele mooie, leuke manier gemaakt. Het is nog eigenlijk even terugkomen op de invloed van kunst bijvoorbeeld op je werk. En dat is gewoon merk, schoenenmerk. Ik bedoel, Nike wordt heel veel toegedicht. Dat dichten ze zichzelf toe en dan ga je in mee. Ja. Maar uiteindelijk kan je die schoenen ook bij een rampzaak kopen of zo. Hè. Er zit natuurlijk heel veel grijze kanalen waar Nike heel veel geld aan verdient. Maar het is ook de binding van de community. Dat is het. Maar kijk, Nike zit, als merk, die is alleen maar bezig om zijn merk te promoten. Ja. En op een hele luxe en mooie manier. Ja. Maar vervolgens verdienen ze denk ik heel erg veel geld in die grijze kanalen. Met al die dump van die. Dat zie je ook met outlet stores. Hè. Daar wordt heel erg veel geld verdiend. Ja, met aparte assortimenten, speciaal daarvoor. Ja, dat doen ze allemaal, al die merken. Dat doen ze allemaal. Ja. Ja, als je in Lelystad komt, een prachtig winkelcentrum. Echt een van de mooiste winkelcentra van Nederland, vind ik. Omdat het is een hele leuke sfeer, het is een beetje Disney. Maar daar zitten alle grote merken. En die moeten knokken om daar een winkel te krijgen. Terwijl in de winkelstraat kan je makkelijk komen. Ja, dat is interessant. Ja. En ja, als je hebt natuurlijk een legacy, een erfenis, hè, waar we het nu ook over hebben. Je doseert ook aan studenten. Wat heeft de toekomst nodig? Wat moet er gebeuren? Nou, mijn toespraak, mijn colleges, sluit ik vaak af met een quote van Charles Eames. De meubelontwerper die nu, dat gaat maar door, met die man is natuurlijk al heel lang dood. En die zegt, pleasure should be taken seriously. Dus eigenlijk moet overal plezier in zitten. En plezier is een ruim begrip, het moet niet allemaal lollig zijn, maar je moet, en daarna komt liefde. Je moet liefde hebben voor je vak. En dat is eigenlijk het laatste, maar ook het eerste waar je voor moet gaan. Je moet dat enthousiasme hebben en de zin hebben om je klanten te gaan enthousiasmeren, begeesteren. Je moet op een of andere manier het begeesteren is natuurlijk een germanisme, maar het is wel, je probeert die geest te beïnvloeden. En niet de spullen alleen. Maar het gaat om dat je mensen blij maakt, dat je ze verbindt aan jouw merk en dat je iets daarvoor levert. Dus je levert meer dan het product en voor een prijs. Er moet een beleving zitten in een merk. En ik vind als ik met studenten praat, je hebt natuurlijk studenten die meer in de organisatie komen of studenten die meer
in creativiteit komen, die moeten allerlei vanuit die invalshoek, moeten ze op een of andere manier dat contact leggen met die consument, met die markt. Nou ja, consument is eigenlijk ook een verschrikkelijk woord, hè, want dan ben je dat dus. Hè, dan ben je dus iemand die consumeert. En je kan op verschillende manieren naar een winkel gaan, omdat je iets nodig hebt of omdat je eigenlijk verrast wil worden. Nou, als mensen in je winkel komen om verrast te worden, ja, dan moet je niet, ja, dan moet het ook wel een beetje verrassend zijn. En dat hoeft niet per se dat het een hele mooie winkel is, want dat denk je gauw bij designers. Maar dat het een hele goede winkel is, waar je precies op de juiste plekken de dingen legt waarvan je denkt, oh, wat is dit? En dan is de keuze, ja, ik vind het leuk of ik vind het niet leuk. Die keuze moet er ook zijn. Je moet dus makkelijk een keuze kunnen maken. Dus er moeten ook duidelijke keuzes in je winkel liggen. Heb jij een aantal fundamentele klantbehoeften waar je aan moet voldoen? Hè? Want je hebt natuurlijk pleasure genoemd en betekenis, maar verrassing, zijn daar een aantal fundamentele klantbehoeften, latente behoeften? Van de consument? Ja. Nou kijk, ik had vroeger de gedachte, als je een kleine winkel had, dan moet er gemak. Dan ligt gemak voor. Want dan moet je snel kunnen vinden. En een grote winkel, daar ga je naartoe, dus daar moet je blij gemaakt worden. Je bent heel eind gekomen, dus dat moet heel leuk zijn. Inmiddels zie ik gewoon dat fundamentele klantbehoeften zijn eigenlijk de combinatie tussen dat dingen makkelijk zijn. En dat ze een experience, dat ze je een ervaring geven. Ja, en die ervaring hoeft niet altijd pleasure te zijn, maar die kan ook veel, die kan ook dieper ingrijpen op je wezen. Dat zou kunnen. Maar het moet altijd wel een beetje plezierig zijn, anders loop je weg. Ja, het moet plezierig zijn. Maar gemak kan ook plezier geven. Hè? Dat je denkt, oh wat makkelijk, wat leuk hier. Ja, want het idee dat je alles nu online kan kopen, dat is wel zo, maar online is een dure aangelegenheid. En je hebt die winkels en de winkel, zeg maar dat je in de echte wereld stapt van een merk, blijft toch nog steeds heel erg... Zie je daar veranderingen in? Zie je dat klantgedrag, dat consumentengedrag veranderen? Ja, nou ja, ik denk dat het wat we eerder al zeiden, dat die verandering komt omdat er te weinig aan die winkels gedaan wordt. Ik zie het ook. En dat zit ook wel logisch in elkaar. Als je kijkt naar de budgetten die we kregen als designers voor fysieke winkels, die zijn enorm afgenomen, die budgetten. Er wordt eigenlijk, wat dat betreft, nou praat ik van eigen parochie, maar wordt er te weinig geïnvesteerd in het merk, in de beleving van het merk of in het vernieuwen van de winkel. En ik denk dat daar nog heel wat aan kan gebeuren en dat ze toch moeten kijken van put your money where your mouth is. En dat is in heel veel gevallen toch in de winkelstraat. Je vraag? Ja, hoe dat consumentengedrag verandert. Hoe dat consumentengedrag verandert. Ja, ik denk dat zoals het nu erbij staat, de meeste winkels, met uitzondering van dan de grote steden met grote straten, daar verandert te weinig in de winkels. Dus de behoefte van de... Als je nou kijkt naar de verschillende generaties, omdat... aan de ene kant blijven mensen steeds langer veel jong, blijven veel langer jong. Aan de andere kant missen ze een Gen Z of zo, begrijpen ze niet. Ik las van de week, kreeg ik van iemand een stukje, die zat van iemand die waarschijnlijk een 50er is, die af zat te geven op Gen Z, want die willen niet werken, die willen 3 dagen werken en die willen veel gelden en die willen op vakantie. Weet je, met zo'n soort rancune bijna naar die jeugd, en het is een typering die waarschijnlijk maar heel gedeeltelijk waar is. Maar je ziet dus een verschil, maar je ziet ook een overeenkomst. En ik denk dat je, als je kijkt naar, als je jong bent, ouder bent ook al, maar je ziet dat je ook wel een beetje in je peergroup herkenning wil. Dus ik denk dat winkels toch, aan de ene kant moeten ze voor iedereen zijn, dan zijn ze democratisch. Aan de andere kant denk ik wel dat je concepten moet maken waar bepaalde groepen zich erg thuis voelen.
En in sommige gevallen zie je veel, als je die festivals ziet, waar eigenlijk voor jonge mensen om zichzelf te uiten, weet ik veel wat, staan opeens al die oudjes tussen die zo heel jong zijn, ook nog in een t-shirtje en een staartje en een kale kop. Maar weet je, er is bijna geen plek meer voor jongeren. En ik denk dat je daar juist heel erg goed je winkels op kan richten, maar misschien ook al op wat ouder. Kijk, ik heb nooit begrepen dat iemand de 50-plus beurs maakt. Ik zou niet weten wie daar naartoe ging. 70-plus of zo gaat er misschien naartoe, maar 50-plus wil niet als 50-plus worden aangesproken, denk ik. Maar denk het ook. Dus je ziet gewoon dat je, dat zo typerend bedoel ik het niet. Maar ik denk dat je wel heel goed moet zeggen dat je bij elkaar thuis moet voelen. Ik vond die oprichter ooit van Urban Outfitters, die was op een gegeven moment, die kon niet meer winkelen in zijn eigen winkels. Hij vond die winkels gingen heel goed en toen heeft hij Anthropologie opgericht, wat eenzelfde soort keten, maar met ander product en veel meer voor meer gezettelden op dat moment. Gewoon om te kijken van hoe kan ik nog in mijn eigen winkel terecht. Ik vind, Als jij nu zelf een winkelketen, of een winkel zou kunnen beginnen, of willen beginnen moet ik zeggen, wat zou het dan zijn? Wat voor product? Nou, gewoon een winkel. Je kunt van scratch je eigen winkel. Nou, ik denk als wat ik toch nog wel, en dat heeft niks met Houseman te maken, ik zou echt op een andere manier naar kijken, maar ik zou toch wel een soort warenhuis. Ik geloof daar nog in. In een nieuwe vorm van warenhuis. En daar kan je misschien wel die verschillende generaties aan elkaar zetten. Of zo. Dus een generatiewinkel of zo. En waar duidelijke compartimenten in zijn van beleving. En je kan dus door die belevingen heen. Maar je kan wel van elkaar leren ook, hè, als optellende generaties. Van babyboomer tot D of zo. Ik weet niet wat nu de nieuwste generaties. Maar dat er een kern in zit, dat er satellieten in zitten. Ik kan me voorstellen dat het een winkel is waar je volksvermaak kan hebben en waar je elitaire dingen kan zien. En dat we allemaal mensen zijn En dat we geprikkeld worden op verschillende manieren. En dat het juist leuk is om af en toe eens even over de schutting te kijken. Bij anderen. Of bij andere vormen van. Dat is natuurlijk een vrij utopisch ding. En terwijl je zou het misschien heel erg simpel kunnen maken. Of je kan een aantal merken bij elkaar zetten. Maar dan wordt het alweer, die merken gaan dan heel erg zichzelf weer willen zijn. Terwijl je zou eigenlijk toch weer dat curatorschap, wat een goede, een goed warenhuis in zich moet hebben. Van dit mengt heel goed met dat en dat mengt heel goed met dat. Ik denk dat je daar, en dan nog eens binnen die generaties, ik denk dat ik bedenk het nu ter plekke, maar dat een enthousiast... Heb je een naam voor die winkels? Dat moet ik ook nog. Nou, de eerste zou de Generation Store zijn, maar dat ligt dan voor de hand. Maar misschien is dat meer een werktitel. Het valt me op dat je het niet hebt over kopen, over verkopen, hè? Als jij voor die winkels praat. Kopen en verkopen, ja... Dan heb je het ook nog over inkoop. Transacties. Nee, maar ik bedoel, je kijkt niet vanuit het perspectief van wat kan ik verkopen? Of nou ja, ik vind dat is... Kijk, in wezen is dat de essentie. Hè? Dat vind ik ook van retail design, retail branding en design. Staat heel ver af van kunst. Het is, of mooi en lelijk. De essentie van retail design is dat you serve a purpose. Dat zeg maar de opdrachtgever, onze opdrachtgever, mijn opdrachtgever, dat hij zijn geld daar heel goed kan verdienen. Maar ik geloof dat je je geld heel goed kan verdienen als je die consument enthousiast krijgt, als je hem mooie dingen laat zien, als je het duidelijk maakt, als je het makkelijk maakt. Dus de essentie van retail design is, je weet of het goed is als het binnen een week of 2 werkt. Als het binnen 6 weken nog niet werkt, dan moet je heel snel gaan sleutelen aan het concept. Of je moet de volgende winkel openen. Maar je moet heel goed kijken dat retail design is een puur functionele manier van benaderen van retail. En dus daar heb je kennis voor nodig, daar heb je lef voor nodig, daar heb je teambuilding voor nodig. Je moet het met elkaar doen. Maar ik geloof dat uiteindelijk gaat het om verkoop en koop. Uiteindelijk gaat het om koop. Ja. Dus
Het moet zichzelf vaak verkopen. En als het een ingewikkeld product is, moet je hulp hebben. En of dat digitaal is of... Ja, maar je laat heel mooi zien dat dat kopen een mentaal iets is. Ja. Dat het de acceptatie is of het omarmen van een merk. Ja. En het concept waarin wat staat. En je identificeren met het merk en met het verhaal. Die daar een rol voor jezelf in ziet. Ja, en dan zie je, de hele merk begint vaak met een persoon. Ja. Ik zat vanochtend, zag ik op Instagram en ik volgde hem al, die Paul Smith, die is nu natuurlijk al een oude man, maar die vertelt wat ze... Die modeontwerper, ja. Hij maakt het ontwerp, hij heeft ook winkels, hij is een merk. Ja. Maar hij staat dan, vertelt hij op, dat hij, zegt hij, een Soho suit, weet je, dat is een wollen blauwe pak. Hij zegt, dat kan gewoon altijd, kan je mee in het vliegtuig zitten, je komt eruit, het is niet gekreukt, maar het ventileert. Hij vertelt dat hele verhaal op een prachtige manier, omdat hij is één met zijn product. Ja. Op een gegeven moment is hij er niet meer, of hij werkt er niet meer. Dan moet iemand anders dat verhaal pakken en gaan vertellen. Hoe heeft hij dat bedacht? Ja. Je ziet eigenlijk, heel veel merken beginnen pas als de oprichter dood is. Chanel. Nee, is zo'n merk, toen Coco Chanel doodging, begon het merk pas. Toen zag je pas of het een merk werd, wat ook genoeg beleving hield. Ik vraag ook altijd in deze podcast een advies voor jonge ondernemers, misschien zelfs managers. Nou, het eerste wat ik zou zeggen is, en dat is een soort adagium, omdat design... Ik zie heel veel design. Je ziet ook, als je kijkt naar artificial intelligence design, daar zie je, dat ziet er spectaculair uit. En daar hebben we het nog niet eens over gehad. En over al die data, maar goed, dat komt nog. Komt nog. Oké, nou dan kunnen we het anders... Ik zie dat design geeft vorm aan de gedachte. Dat is eigenlijk het adagium wat ik predik. Dus het begint eerst met heel goed nadenken. Je moet een gedachte hebben, je moet weten wat je wilt. En daar moet je vorm aan geven. Dus... Daarmee zeggen wat design niet is niet wat nu in is, of wat nu mooi gevonden wordt, of weet ik veel wat. Dat zet ik in me, en dan sluit ik aan bij de stijl van nu. Misschien is dat ook een element wat bij die gedachtevorming hoort, maar het is niet het doel. Design is niet de kerstpakket. Maar zeg je dan ook met Gen AI, als je prompt maar goed is, hè? Want is dat hetzelfde? Hoe kijk je daarnaar? Nou, ik vind dat AI, zoals ik het nu zie, het staat natuurlijk nog in de kinderschoenen, maar het is ook alweer heel ver. Hè? Het is power design. Het heeft weinig subtiliteit nu nog, in ieder geval, vind ik. Het is heel erg van, wauw, wat is dat mooi getekend, of wat is dit? Of je kan er doorheen lopen en er gebeurt van alles met je. Maar waar is de subtiliteit van een merk? Waar zit... Ik zag ooit Michael Caine, die gaf een masterclass acteren. En die zei, weet je, iemand komt binnen, dan moet je niet dit doen naar de deur. Je moet dat doen, met je oog. Hij zei, zo subtiel is het, want zo subtiel gebeurt het. En hij legde dat zo mooi uit. Een oogbeweging... Hij zei, op het toneel is het anders. Maar op televisie of in een film is het zo weinig wat je laat zien. En daar zit AI nog lang niet. Verder is die prompt, denk ik... Ja, ik zeg het omdat je hebt het over de jonge ondernemer. Hè? Ja, en je zegt, die moet goed nadenken voordat hij ontwerpt. Ja, die moet deels... Kijk, ik vind een ondernemer moet sowieso vanuit zijn eigen overtuiging werken. En van zijn bevlogenheid. Dat is belangrijk. Je kan niet alles weten. Maar als je het aan de markt gaat vragen, als je zegt van ik ga nu een groot onderzoeksbureau of een consultancy en die gaan allemaal data minen en die gaan er doorheen en die zeggen ja, het moet een chocolaatje worden, dat is rond en dat is dit en dat. Nou, ik geef je op een briefje dat het een kleine kans is dat het een succes is. Het succes zit hem in het menselijke aspect en niet in het data minen en vragen aan alle data. En AI is data en die zal toch, in ieder geval nu nog, de subtiele creativiteit missen die op diepere lagen van het bewustzijn zitten. Dat is ook, zeg maar, als ik kijk naar van omnichannel naar kosmisch eigenlijk. Als je kijkt naar de kosmos, dat is grenzeloos.
En ik denk dat grenzeloos heen en weer kunnen tussen wat is en wat niet is, daar zit ergens waar onze kracht ligt als mens. En daar zit niet de kracht van de computer. Dankjewel, Michel. Graag gedaan. Fijn dat je er was. Oké. Dit was de Kitty Koelemeijer podcast. Als je dit gesprek interessant vindt, like dan deze aflevering en abonneer je op mijn kanaal.